Koning Hert. En Harry Haven. Oeh, ja, die komt dan zat deze mooie planken. En dan, dit touw hier. En dan hing ik hem zo op. Ja, en dan vanzelfs het boek erop. En de orenboekende naast. Ja, wat ben ik toch handig. Ja, vroeger net. Maar toen wie ik nog liets. Maar nou, wat ken ik toch een protte. Het is, ja, Sis Harry, ja, waar bist du met wanden? ik timmer je boekenplanken. Ja, zo. Boekenplank? Ja. Krammelen, maar dat is toch viersen te moeilijk voor jou? Oh, nee, want ik ben hartstikke handig. Ja. Deze speaker die... wacht even. Ja. Ja. Je mag... Mijn voet. Een hammer is echt viersen te gevaarlijk, Harry. Nee, heel dol net. Toch dan echt voorzichtig, hè? Voorzichtig nog. Mijn eer, mijn voet. Ja, nou een stukje verband eromheen. Zo. Even een stukje afknippen. Maar waar is de skieren? Nergens de skieren te vinden vanzelfs. Daar luidt een mes. Oei. Ja, mooi. Nee, Harry! Pas nou op! Ik heb bloed. Dat is echt viersen te gevaarlijk. Wel nee. Maar als jou zou roppen, ja, dan schrik ik me neer. Ijs, ben ik heel handig. No. Jawel. Maar als jou zou bang doggen, dan springt die bangegiet dus wol op mij. Daar wordt het dus gevaarlijk van. Ja. Daar komen ongelukken van. Ja. Jou mij juist moord. Ja. Moed? Snottergaasje. Dat krammelen. Zo. Nou zullen we deze boekenplanken Ja? daar ophingen. Huh? Oké. Oh, nee toch? Jawes. Maar als jou mij moord jouwen, Ja? dan komt het hartstikke goed. Want ik ben Harry. Also. Ja. Nou, dan jou ik die moed, hè, Harry? Ja. Oké. Nou. Zo. Oké. 1, 2. Ja? Touw de roer heen en hoppa. Ja. Zo. Ja? Dan ging ik nou. Huppatee naar Babbeta. Ja. Oké. Sst, stil. Ja, maar ik zit toch niet? Jawel, ik jij wat. Jou, mij, moord. Ik, nou,
ik jou de moed. Ja. Oké. Nou, dan geven we nou maar de planken omheen. Oh. Harry, mijn. Oh, mijn. Oei, oei, oei. Nou, Sam. Harry, net dwaan. Zit jou nog lekker? Ja, oei, oei, oei. Nou, Jan binnenvol. Lekker zeft, kening het. Lekker zeft. Ja. Als de meer lekker zeft. Dat wie wel heel handig van mij om op zo'n zeftkist te vallen. Zo maar kening het. Ja, ja, ja. Handige Harry. Oh, ja. Oh.